ik ga eventjes brainstormen hoe ik dat ga doen. Ik weet dat gewoon maken van een oude kast en zo, hè. Subscribe! Goedemorgen allemaal. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ja, ik sta hier vandaag even bij de hamsters, want ik ben eigenlijk niet zo blij. Waarom niet? Omdat ik deze dingen heel erg moeilijk los kan krijgen. Ik zou daar misschien een soort latje aan moeten maken met schuifjes, dat ik dat makkelijk open kan doen. Ik kan er zo niet bij. Ik vind de ruimte een beetje klein wat ze hebben om op te lopen. Deze bak is verder prima, maar is een beetje lomp. Als ik hier een mooie flat maak met een mooie grote, nou laten we zeggen, dit formaat bak. En ik heb dan een aantal etages. Dan hebben de beestjes de ruimte, kan ik dat leuk inrichten enzovoort. Dat was eigenlijk even wat ik in mijn hoofd had. En, maar ja, daar heb ik nu even de middelen niet voor. Dus ik laat het nu eventjes zoals het is. En ik ga eventjes brainstormen hoe ik dat ga doen. Ik weet dat gewoon maken van een oude kast en zo, hè. Dat zullen we wel zien. Ik ga nu even naar beneden. Even eten en zo. Ik had Nintendo spulletjes zitten doen. Die had ik niet naar boven genomen. Dus die moet weer naar beneden, die bak. Ik ben Professor Layton aan het spelen, maar toen ik bezig was, toen kwam ik erachter dat ik haast al die puzzels al had gedaan. Dus ik snap niet hoe ik dat dan op heb geslagen. Maar ik heb nog een nieuwe, die zit nog in de verpakking, deze. Die moet ik nog steeds spelen. Dus, I don't know. Ik geef een hapje eten. Zo. Why? Waarom is Lucky? Wat is er aan de hand? Zie, is Lucky dood? Ik snap er niks van. Ik heb verder niks raars te zien. Vissen zijn gewoon gezond, naar mijn idee. Lucky zag er ook niet raar uit of zo. Niks aan te zien, geen flauw idee. Nou, toen had ik er nog drie. Ladies and gentlemen, ik sta in de keuken. Ik ga jullie even ietsje dichterbij halen. Ik kwam deze tegen, dat zijn tapas aardappeltjes. Die kwam ik tegen bij de groenteboer. Jawel.
Alles wat over is, kan ik vanmorgen wel opbakken. Wokje. Wokje, wokje, wokje. Dit moet je even openknippen, denk ik. Ik ben benieuwd hoe dat ruikt. Ik heb er een hoop knoflook in zit. Nee, vast niet. Er staat krieltjes met wat? Met schil, kruidenolie en kruiden. Wat voor schilletjes zit er nog in? Nou, nice. Ik ga dat even bakken. En als dat een beetje aan het bakken is, dan doe ik er zo champignonnetjes doorheen. Vegetarische hamburger erbij. Ik heb appelmoes erbij. En dan heb ik nog boontjes. Ik heb koper niet zo vaak, maar ik heb even een blik boontjes meegenomen. Is dit dan wel een champignon? Kijk dan. Een beetje vreemd dit. Ik heb de cavia zal eten geven. Ik heb even bij de groenteboer nog een lekkere verse groente meegenomen. En peterselie, vond ik heel erg lekker. Het gaat er echt uitstekend met de cavia's, wil ik even vertellen, met alle drie. Stevie, Desha en Maud, echt super beestjes. Ze eten wel onwijs veel hooi, dus ik moest even een nieuwe hooi halen. Ik denk dat ik daar even voor op zoek ga naar goede hooi. Wat je wel voor op moet passen is dat er geen Sint-Janskruid in de hooi zit. Dus als je van een boerenland afhaalt, Sint-Janskruid is namelijk dodelijk voor cavia's. Dat je het even onthoudt. Geen Sint-Janskruid in het hooi. Als je het van het boerenland afhaalt, is de kans groot dat dat erin zit. Even tussendoor. Het ziet er lekker uit, hè, zo. Het ruikt wel heel lekker. Zo, champignonjes eventjes goed laten slinken. Ik geef de bonen in een pannetje doen. Het is echt wel heel lang geleden dat ik iets uit blik heb gegeten. Hele pan vol, bonen. Ik kan straks ook aan, of noem ik nog niet aan. Hamburgertjes die zijn eigenlijk al klaar, die hoef je alleen maar even op te warmen. Dus dat kan als laatst. En dan heb ik nog een pot appelmoes meegebracht. Appelmoes erbij. Maar ja, ik vergeet helemaal. Ik heb dus bij de Albert Heijn boodschappen besteld van de week. En ik krijg dus allemaal boodschappen met dezelfde datum. Het probleem is dus dat ik dus nu allemaal dingen heb die ik eigenlijk vandaag op moet gaan bakken. En ik heb er wat dingen bij zitten die kan ik hier doorheen doen. Ik heb namelijk nog courgette spaghetti, bloemkoolrijst, moet allemaal op. Oké, dan ga ik deze er gewoon bij door doen. Ik doe hier gewoon diepvrieszakje omheen, gooi dit gewoon in de vriezer. Vast pas de problemen. Ik doe er ook nog even een paar tomaatjes doorheen. Ga ik even een stukje snijden. Subscribe naar Nathalie en Zoe. Subscribe! Voor mij ziet het er echt niet meer uit. Volgens mij smaakt het ook wel gemeten. Ik ben eventjes wat video's aan het kijken. Gewoon even lekker relaxed. En ik heb Tobias zo bij me liggen. Dat is toch altijd zo een beetje cute kitten. Dit is toch te cute. Dit is toch gewoon te cute. Even iets sterkere lampjes erin gedaan, anders kon ik de cavia's niet zien 's avonds. Oh ja. Kijk, de lampjes zijn buiten al aan. Ja. Nou, ik ga echt nog geen kerstverlichting ophangen. Ik heb geen zin in. Maar over die feestdagen al helemaal niet trouwens. Het is al super laat. Ik ga gewoon afsluiten. Ik ga lekker slapen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Geef een blauw duimpje. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En ik zie je graag weer terug bij de volgende video. De volgende keer. Doei. Ik ga gewoon slapen. Trusten. Doei.